pijnbestrijder. Voor Louis Aragon. De zinloze, onzorgvuldige woorden rondom hem ketsten op zijn glimmende harnas af. Ook al leed hij onder de heersende waanzin van de aangepaste meute jachthonden, de valse straatkatten, zijn dichterstronie fungeerde als een periscoop, zijn pen als antiek kanongewulder. Hij zag de geesten in hun ware dimensie, kampte met oorlogzuchtige legers waar de meesten geen weet van hebben, monsterlijke dagpauwogen, vraatzuchtige zangnoten, mieren met achterbakse manieren, groter dan brontosaurussen. Onder de zwaarden die hem lelijk raakten, is hij nooit bezweken. Zijn gedichten waren als balsem, ingesmeerd door lieftallige zusters in witte, sexy doorkijkjurken. Nee, zij droegen geen onzinnig ondergoed. Juist dat was heling voor een gewonde dichter zoals hij. Zijn eenzaamheid was een lijden dat hij trachtte te verdrijven via een baanbrekende, vrijgevochten woordenbrei. Hij slaagde keer op keer, want hij raakte het goddelijke tijdens zijn wilde avonturen in het onbekende. Helderziende vrouwen uit verre streken spraken hem aan en tijdens zijn navrante orkaannachten klemde hij zich vast aan de reddingsboeien van papier en inkt. De angstaanjagende dreiging van echte gekte werd bestreden met de kunstzinnige maskerade van verzonnen gekte. Typische eruditie en een afdaling in de diepste bronnen van het mystieke dichterschap. Als een komeet schoot hij uit de Franse bodem. Aardkluiten en druiventrossen met zich meesleurend, sterke knoflookwalmen rondom zijn weerbarstige gelaat. Trots als Marianne met haar ene blote borst. Kwetsbare teerheid te midden van het krijgshaftig geweld. Als men met tenen kan schilderen, dan toch zeker ook met zwierende tepels. Zachter dan paardenhaar, rozer dan de satijnen slipjes van vlotte, geile Françaises. Net strakke vangnetten over de bollende Venusheuvels, waar druipsteengrotten hem aanstaarden als oerwijze muzen. Ongesminkte monden, die giechelend hun waarheden in het brein van hun ziener goten. Zelfs niet dichtklappend, als een oester bij een tekort aan wellust, maar altijd paraat om hun milde, mechokke meester te dienen, zij het met gepaste reserves. Met zijn titel, Le Comte d'Irene, ramde hij zijn heilige alchemisme de eter in. Bevoer hij als een onoverwinnelijk oorlogsbodem de saaie, eendimensionale, weerzinwekkende burgervijvertjes. Ook om te chockeren, in hoeverre dat nog mogelijk was, maar meer nog bouwde hij raadsels op raadsels om in wezen de vragende goden te dienen. En zo intenser de mensen, als een bizarre engel van vlees en bloed, spreken in tongen is raaskallen voor leken, synoniem voor domme burgertrutjes. Maar niets weerhield hem, want juist de tegendruk spande de druïde in hem. Thériacle van Euterpe voor Christian d'Autremont.
Gruispantsoenen resten in zijn voor zorgelijke plebejes krankzinnig geprojecteerde orakelhoofd van wiebelende gorilla-rudimenten. Hij vond zichzelf de rug bij de ontzagwekkende ruïnes van de naakte vogeltaal, waar zijn hoogst magische dichtwerk begon, waar slechte eenoogige reuzen en valse hoerige leeghoofden geen toezicht krijgen, te vergrijst verzonken in geestvervlakkende materiezucht. Help zijn onbewaakte hart, want de wrede wolfspinnen rukken al op, en het meest bittere zwartgallige van een zinloze zenuwenoorlog vol zondige bezweringen. Zijn panterachtige hersens waren dichtgesmeerd met betoncement. De onverzekerde kronkels bleken pythons, getergd door destructieve overstromingen en de doffe ellende van keer op keer en door een watervergiftiging, snelde hij naar niemandsland, waar een vergulde tulp gevuld met eter als een bovennatuurlijk doopvond geheven stond, met de onschuldige kruin geheel geopend voor het pure levenslicht. De met Davids kracht ontgonnen, ontoereikende randgedichten smaakten als verdorven mengsels van gouden regen, belladonna en monnikskappen. Hij was de metafysische architect die zijn eigen monstrueuze ondergang ontwierp, niet eens bij wijze van kunst, maar als een duurzaam slachtoffer van zijn eigen weerzinwekkende kernreactorgebreken. Een Dracula-walm van tuttenwalging lag als een respect afdwingende zottenmantel om zijn scheef getrokken paria-schouders. Aanbiddelijke winterziel, heel aandachtig luisterend, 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 naar zijn allerdiepste stemmen, fluisterend als vermoeide grijsaards in een oorverdovend, kleurverkrachtend pretpark voor voorgoed geknakte drankverwanten en anderszins versluierde, ontgoochelde, uitgezogen armoegeesten. Hij rookte met giftig tegengif zijn adembenemende pijngevoelens weg, gevoelens van ledematen vermorzelende onmacht en kosmosgrote leemte. Zijn onmenselijke verdriet om de onherroepelijke teloorgang van een qua kunsthervorming levensgevaarlijk opgevoerde, meedogenloos kapotgedraaide supermotor. Er dwarrelen, God waartoe, nog aanzelende oliedromen in zijn uitgeholde reservoir. Maar waar lijf en psyche als wankele steunpilaren ineenstorten, kan men de onzichtbare, ontekenbare smartwoorden horen gillen als blinde wezels. Jij, lezer, jij. In een eindeloze achtbaan nachtmerrie, reeds achteloos uitgekotst en uit de zogenaamd veilige wagentjes geslingerd, in de zwevende val gelopen, de condorvleugelen versnipperd, gestold, uitgegumd, door Zeus of andere plaaggeesten met wespensteken in de democratische keel.